Piercingsknecht van Boerat Rioine, die moest een koe gooien holen. Om nooit mee bij de stier te gooien, ik moet dat goed verstooien. Omdat dat biest zo tuchtig was, en dat mocht er genoeg al veel aan bras. Marianne ging mee, het was zien weer te droeien aan de steert. Marianne en Bles in onze pier en ze worden juist mee draaien. En ze trokken zomer vol plezier en vreugde door de stier. Marianne wilde een keer zien hoe dat spel wel zo geschiet. En ze was van liefde toch zo zotter en de was der wiekt. De stierne jongens zijn weer gedoen en ze mochten naast voor het skieren. Marianne kost dat niet verstoen hoe dat was gegooid. Zij sprak nu tot onze precies, dat spel vind ik nogal vies. Hoe kost de stierne weten dat ons blessen tuchtig was? Toet, zei Pier, dat is gekend, ze kunnen dat gerieken. Wel, Pier, ga zijn een brove vent, nu mocht hem maar content. Het moest bij de mens genoeg zo zijn, geriekte gaan iets precies kozijn. Bij Jasse Piet, zei onze Pier, en dat deed gelijk de stier. Marianne was nu voldoen en ze trokken weder hem verder. En blessen mocht niet rap meer gooien, dat kun je wel verstoen. En de steerte weer naar meer gedrooid. Marianne ging bij Pierkamer ooit. En zat terwijl ze hem gaf een deuk, hoe is het met je beruk? Het is goed, zei Pierke, ik het al, je moet gaan maar niet plogen. Hij stekt Marianne bij haar vel, het was weer hetzelfde spel. Door achter nog wat vuur gegooid, maar Marianne bleef alweer stooi. En riep ne voor de derde keer, gerikt en niets en meer. Dat duurde zo tot viermaal toe en Pier begon te gieven. Hij werd dat spel zo doinig moe en dat trok al aan zijn koe. Om rap naar huis te kunnen gooien, Marianne deze blijven stooi. En riep trek de neus maar op, ga stoom en ezelskoop. Mijn neus en hij zo gul verstopt en begon een beetje wachten. Het is genoeg aan mijn deur geklopt, ik heb nu genoeg gestopt. Gezaf is slechter dan de koe, dat biest ze was van een keer moe. En ik kreeg al een keer of vier, zat slechter dan de stier. Ah, je zag ga wel een firmere, sprak weder een Marianne. Je mocht nogal van uw neus, je zag nogal fameus. Worden ga besteld, gelijk de stier. Ge vroegen nog geen keer of vier. Morgen met uw korte stier, het is wel de moeite weert. Tot die kluut is van hier niet wet, bestoord een societeetse. Al wordt dat men op korte tijd muziek leert in dat steedse. Piercees een slimme gast, o alle cijfers vast, en na een mond te leren. De chef gaf hem een instrument, de klarinet toch hier als fluiten doorgekend, als fluiten doorgekend. Piercees u veerdig als een pijl, die leerde goed te fluiten. Waarop was spoedig en al gij wanneer gekost van buiten. Hoe strepetisse was, op duur juist van pas,
De fluit onder de normen was onze zees altijd present. Soms gaf de chef hem wormen, dank van contentement, dank van contentement. Het was nu op een zekere keer, Percees kwam opgetogen. Al nooit de repetitie weer, en de chef sloeg zus zijn ugen. Op zee zijn instrument, en chef sprak de vent. Percees ga moeten kupen, een zak waar dat de fluit in steekt. Vandoor mij bloed te lupen, het gebeurt soms dat ze breekt, het gebeurt soms dat ze breekt. Percees kijkt hem beteuterd aan, wel chef, waar kan ik dat krijgen? De geld nu sprak de brove man, onderveende dat van agen. Je ziet, was hem gedooi, Percees was al aan het gooien. De voet op een poer schuiten, ze kwam daar hier in den bazaar. Maar zakken voor zijn fluiten, verkocht men niet al door, verkocht men niet al door. Het is niets assies, ik zal elders gooien, ik zal verder een keer gaan zien. En zie de jongen bleef nu stooien, verschanfeleers vitrine. Voor alle soorten van woor, de kupen lag al door. Er stond trok daar naar binnen, waar ie niet vrij bediend door dient. En vroeg voor te beginnen, was zo de wille vriend, was zo de wille vriend. Percees kijkt rond op zijn gemak, en hij begon te spreken. Madame geeft mij een keer een zak, voor mijn fluit in te steken. Maar die vrije goed woord, op zijn grove prooit. Zijn oorschachter van dogen, dan nog moet hij hem ook dat gezien. Een kapot aan vlees te vrogen, dat een is zo lelijk knie, dat een is zo lelijk knie. En zie zo ging die vrij vuurt, ik heb er hier van alle soorten. Ik heb er mee en zonder buurt, ik heb er hier lange en korte. Dat zijn kapot aan vlees, gelijk gezien gof vrees. Dat is woord dat ze zijn fanen, maar toch nog niet naar mijn zin. Ze zijn al veel te klein, mijn fluiten kan toch niet in, mijn fluiten kan toch niet in. De winkel vertengde rood, dat ze niets kost verkopen. Ze wacht een beetje kameroot, ik zal om madame lupen. Terwijl ze binnen ging, dacht ze wat nodig denk. Dat heb ik nu het geweten, die een gast moet iets bijzonder zijn. Dat zou ik wel willen meten, al is dat ik een kwezel ben, al is dat ik een kwezel ben. Een paar minuut zus nu nog ding, madame kwam afgesteken. In Oostzijd Boerken had gezien, begoost zij hem te spreken. Ik heb doorvernomen vriend, van die vrouwen die er dient. Dat ze niet kan geven, maar ik zal u voldoen, meneer. In oosten zal beleven, tuig mij u fluit een keer, tuig mij u fluit een keer. Pajoek, sprak Percees Abiel, ge moet ze goed beletten. En zee van onder zijn kiel, altijd zijn klarinetten. Maar oos, madame, dat zag, toen riep ze mijn lach.